Dit is duidelijk Abe Lenstra, met de bal in zijn hand en de kuif in het hier. Het binnen bijzondere beelden die het opdoeken wanneer filmmaker Pieter Tjeerdsma besluit een documentaire over Abe te maken. Nou ja, het was een enorm voetbalfenomeen. Alle mensen die hem zien hebben lyrisch over hem. Dus daar word je wel een film om maken. Maar dan word je eigenlijk wel wat taaietje. En ik kwam er eigenlijk achter dat de meeste mensen kennen me eigenlijk alleen maar van de verhalen. Er zijn volle beelden binnen net. Dus ik dacht, ik moet op zoek naar beelden. En zo ben ik bij het Fries Filmarchief te Lonnenkam uiteraard. Want 10.000 films, nou, daar moet toch wat tussen lezen van Abe Lenstra, zo'n je zeggen. Bij het Fries Filmarchief zie ik het coördinator Siets Wiersma uit wat er een voetbalbeeld uit de jaren 30 en 40 opslijn leidt. Zo komt hij uit bij deze filmspoor. Het is een hele goede amateurfilmer, Oets Andries Brouwer in Dokkum. En daar stiet een melding van voetbal, Heerenveen, Oldenbekoop. Dus ik denk, nou, even zien, hoor. En wat zeggen ze toen? Ja, toen stiet ik eigenlijk verstuiveren. Want dit is een spoel met al je zwart-wit beelden. En in een serie kleurenbeelden, nog wel van Heerenveen. Prachtige beelden. Een voetballende Abe Lenstra, in kleur in het shirt van Heerenveen. Het is een unieke vindst. Ja, dit is echt heel bijzonder. Ik ken zelfs geen kleurenbeelden van topvoetbal uit de jaren 40, jaren 50 als ik net, in Nederland. Ik heb het nooit vregen en oren kon dat als ik net. En dan ik nog uit Heerenveen, mooi Abe aan jaren 40 op zijn allerbest. Ja, dat is natuurlijk schitterend. Ja, nou, ik heb ontdekt dat het inderdaad een fenomenale voetballer was. Maar dat ik een heel bijzonder mens was. En dat maakte hem een beetje oors dan oors. Hij ging heel wat zijn eigen gang. En er is wel eens zijn dat hij stug en dwaas en lui wie en net aardig voor zijn orenspelers. Nou, dat is dus absoluut net weer. Hij heeft nou nog wat kwartsluiting in de holen. Maar dat wie geen onwil, dat wie gewoon onmacht. Dan wordt het net zo. Wie toch een soort kunstenaar, een voetbaldoenser, neem ik hem maar. De wedstrijd tussen Heerenveen en Haarlem eindigt in 4-3 voor de thuisploeg. Abe scoort 4 keer. Spietig nog zit er geen een van die doelpunten op de film. 4 goals scoren en de filmmaker had net in je pakken kent, maar wel 12 van Haarlem. Ja, dat is een beetje spittig vanzelf. Ja. Nee, hij maakte de doelpunten. Die bleven in uw verbeelding. Maar ik wat verbeelding oorbleven.